Start te veel. Die zat niet. Had ik al. Lippen. Ja, kom maar. Aanname naar op 16, vooruit durf leggen, zo ja, prima. Steun hem hoog hoor. Ja, Melle. Naar die 16, naar die 16, prima. Niet onder je, voor je. Voor je uit, voor je uit man. Zo ja, prima. Kijk. Yes, goed. Naar die 16, naar die 16, prima. Beter, veel beter. Durf hem vooruit te leggen, niet onder je houden, zo ja.